Gisteren werden de laatste puntjes op de i gezet voor de nieuwe Maastrichtse carnavalsposter. Voor het ontwerp heeft RTV Maastricht een nieuwe kunstenaar bereid gevonden. Dit jaar is gekozen voor Dave de Leeuw. We hebben Dave gevraagd en die zag direct ja, heel enthousiast om met een ontwerp te komen voor de nieuwe carnavalsposter uit Maastricht. De 5e die we uitbrengen, hè, begonnen in 2020. En ja, just even al een stukje gezien, maar het is weer een hele schoenen. Zoek hoe heet het? De raadseltjes. Zoek de ster. Ja, ja. Ja, een supergrote eer. Ik weet niet, ik ben al sinds 2008 afgestudeerd van de academie. Ben ik nu 16 jaar kunstenaar. En ja, ik zie al 16 jaar carnavalsposters voorbij komen. En dan denk je, kon ik die maar maken, dan kon ik daar mijn creativiteit op kwijt. En dit jaar was het mijn beurt. Dus ja, vereerd. Heel erg vereerd. Nadat hij de opdracht aanvaard had, ging Devens goed nadenken over wat hij op de poster zou zetten. Het is vooral ja, de dynamiek van carnaval, kleur, gekkigheid. Ook een beetje de duistere kant. Hè. Carnaval, het is een donkere tijd van het jaar. Mensen zijn niet herkenbaar. Mensen zijn onberekenbaar. En dus dat vind ik ook wel tof. Om er een beetje donker tintje aan te geven. Maar tegelijkertijd ook gewoon de vrolijkheid. En ja, gewoon het feest te laten zien dat het is. Ja. We kennen jou ook van de prenten van de Momus-kanoniers. Gaat hij daar een beetje op lijken? Nee, daar lijkt hij helemaal niet op. Nee, ja, een beetje misschien. Maar de prenten van de Momus-kanoniers, dat zijn tekeningen. En daar staan ook figuren op die herkenbaar zijn. Die ook echt tijdens carnaval zo de carnavalsvierder van het jaar. En een oud carnavalsvierder van het jaar. En de prins. En daar maak ik een karikatuur van. En met dit schilderij, zal ik maar zeggen, waar de poster van is gemaakt, heb ik er wel mijn best voor gedaan om niet echt herkenbare dingen erin te zetten, omdat het een poster voor iedereen moest zijn. Dit jaar worden van het schilderij weer 10.000 posters gedrukt. En ik denk over een week of 2, dan dus na het uitroepen van de prins, want dat is traditie dat we dat doen, dan is er weer op diverse plekken gratis te verkrijgen. En dan vind ik ook weer chic dat het ook dus dit jaar gelukt is om een aantal bedrijven en organisaties bereid te vinden om mee te doen, om het project te ondersteunen, zodat het mogelijk blijft om hem gratis ook uit te brengen. Straks hangt jouw poster door heel Maastricht. Ja, nou, dat wordt wennen. Maar helemaal prima. Ik hoop dat iedereen ervan geniet. Ik ben er klaar voor. Het resultaat mogen we nu nog even niet laten zien. Dat doen we op donderdag 18 januari.